Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over een aantal actuele energieonderwerpen. En een van die dingen die ik wil bespreken is de gasprijs. We weten allemaal, we horen allemaal en we lezen allemaal dat die enorm omhoog is. En ik las vanochtend dat onze gasvoorraad relatief, dat moet je er wel bij zeggen, relatief laag is op dit moment, omdat de handelaren daarmee aan het spelen zijn. En ja, ze gaan er dan van uit dat er geen strenge winter gaat komen. En daar moeten we dan maar op hopen, want komt die wel, ja, dan heb je kans dat ook die handelaren ineens zitten van shit, ik moet nog bijkopen. En ja, dan kan er wel ja, echt iets geks gaan gebeuren. Maar de gasprijs is omhoog, maar het staat niet in verhouding met wat er gebeurde in 2022 en begin 2023. Daar lijkt het niet op. Het is helemaal niet zo extreem zoals het nu in de kranten staat. Maar ja, de gasprijs is wel omhoog. Ronald, hoe kijk jij daarnaar? Ja, maar wat je zegt, hè, de aardgasvoorraad die zit nu rond, ik dacht 57% ongeveer qua vulling. Dat zou normaal zeg maar iets hoger zijn. We zitten eigenlijk nu op het niveau waar we dan eigenlijk over een maand zouden moeten zitten. Dus ja, we hebben wat koude weer gehad. Er is ook veel windstilte geweest, niet alleen in Nederland, maar vooral in Duitsland. Dus dat heeft ervoor gezorgd, hè, door het uitschakelen van die kerncentrales, dat ze daar toch heel erg leunen op die gasimporten. Ja, en wat je zegt, ja, als je kijkt naar 2 jaar geleden, dan zat de aardgasprijs ongeveer op 75 euro per megawattuur. Nu zit hij ongeveer op de 50. Dus wat dat betreft kan die nog 50% omhoog en dan zit hij pas op het niveau van 2 jaar geleden. Maar de kou in Amerika hebben ja, als je gekeken hebt naar YouTube op mijn kanaal, heb ik een paar keer die plaatjes laten zien van die polar vortex die zou komen. Nou ja, die gaat nu komen. En daardoor zie je ook nu vanochtend weer een plus 8% op die aardgasprijs. Dus ja, dat volgt inderdaad uh, de temperaturen. En of we in Europa hogere prijzen gaan zien, dat zal zeker afhangen van het weer. Wat je wel ziet in de future curve is dat en dat heb ik ook volgens mij even vorige week met jou behandeld, is dat de zomermaanden eigenlijk hoger beginnen te worden dan de huidige prijzen. Dus dat sluit een beetje aan op even wat je zei net over die handelaren. Als je weet hoe handelaren denken en moeten handelen, dan snap je dat het nu heel moeilijk is om geld te verdienen voor ze. Want normaal gesproken is het zo dat je ergens rond oktober, november, december posities inneemt. Dan kun je ook fysiek die aardgas opslaan. En kun je vervolgens, als de curve hogere prijzen aangeeft in de wintermaanden, dus ook februari en maart, dan kun je er eigenlijk vrij makkelijk geld aan verdienen. Dan kost je natuurlijk veel geld, de kredietlimieten bij de bank, alles wat erbij komt. Maar goed, daar zijn die trainingshuizen voor, de grote mannen. En die kunnen dan op, ik noem maar iets, even nu zo op $3,5 per miljoen BTU kunnen ze hun posities innemen. Vrachttarieven erbij, risicopremies erbij, verzekering erbij. En dan kun je gaan verkopen in de maanden februari, maart, april in Europa. Maar nu is het probleem dat juist de prijzen omlaag gaan richting februari, maart. En dan pas eigenlijk in mei, juni, juli gaan ze weer omhoog. En dat komt omdat iedereen nu gaat verwachten dat ze moeten gaan aanvullen in Europa. Dat moet ook gaan gebeuren. Maar ja, als je nu al gaat kopen en je moet dat 5 maanden gaan opslaan, dat is veel te duur. Dus dat maakt het heel moeilijk voor handelaren om echte grote posities in te nemen. Dus je ziet dat ze inderdaad per dag ze hun muntje opgooien, een beetje bijkopen, een beetje verkopen. En dat resulteert dus in die enorme volatiliteit. Dus de curve is eigenlijk niet normaal op aardgas, dat de prijzen in de zomer hoger liggen dan in de winter. En dat zorgt ervoor dat er minder LNG van handelaren richting Europa komt. En dat zorgt er dus voor dat die aardgasvoorraden meer aangesproken worden dan als er andere schepen aan zouden komen en gewoon fysiek in de terminals zouden lossen. Dat is een beetje het achtergrond dat je nu die zeer volatiele gasprijs ziet en ook de verwachting dat in de zomermaanden de aardgasprijs hoger zal gaan liggen dan gebruikelijk. Ja, en dan ja, hopen we maar op een niet te strenge winter hier. Inderdaad, in Amerika is die vortex vanaf de Noordpool naar beneden gekomen. En er zijn er heel wat staten waar daar echte sneeuwstormen zijn. Hier in Nederland hebben we 2 centimeter sneeuw en Schiphol moet dicht. Maar daar Ja. zijn echte sneeuwstormen. En ja, er is nog iets wat ik wil bespreken. Dat hebben we niet voorbesproken, maar ik las dat vandaag ook. En toen had ik zoiets van, ja, dat is eigenlijk wel mooi. Wij zijn beleggers in onder andere de gasmarkt. Maar nu las ik dat in 2028, 2029 de gasprijs wel eens gehalveerd kan zijn. En dat klinkt dan heel raar. Zo van ja, hoe kan je dat dan halveren? Want we hebben steeds meer gas nodig, lijkt wel. En we hebben toch echt wel een probleem. En het zit hem daar dan in, las ik, dat met name de LNG
fabrieken en opslag, dat dat enorm gebouwd wordt op dit moment. En dat de verwachting is dat 2028, 2029 er zoveel capaciteit is dat ja, die gasprijs dan fors lager gaat zijn. Dat betekent dus dat wij als beleggers natuurlijk wel rekening moeten houden met het feit dat beleggen is altijd vooruitkijken. Dat je niet te lang in je gasposities moet zitten, denk ik dan. Nou, jij refereert denk ik naar een Martine-stukje in het noordelijk krantje, want dat kreeg ik toevallig even door. Ja, ik ken de beste man niet. Ik weet wel dat het een slimme man is, maar van aardgas weet ik niet echt of die de ins en outs. Het is natuurlijk heel makkelijk om. Ik kan ook een grafiekje zo naar voren halen van 3 en 4, 5 nieuwe plans die er komen. Maar wat we totaal niet weten is die AI-vraag die gedekt moet. Nou, we weten, dat heb je ook in je nieuwsbrief, hè, er gaat 30 miljard gaat er door Microsoft. Nee, 80 miljard gaat er 2025 door Microsoft. Dat is 80 miljard, dat is echt een heel in 1 jaar. Hè? En hoe worden die nu beleverd? Nou, er staat ook een heel stuk, ook in andere artikelen, is dat die elektriciteit die moet geleverd worden 24/7. Nou, dus dan kun je nog wat dieper gaan kijken. Nou, waar gaan die datacenters gebouwd worden? Die gaan in het oosten van het land gebouwd worden. Waarom gaan ze daar gebouwd worden? Omdat de infrastructuur daar goed is voor de aardgas. Omdat je niet met zeg maar zomer in de zon en de wind op windrijke dagen nog verder die vraag kan dekken. Dus ja, het is waar dat er meer projecten komen, maar daarbij wordt totaal niet gekeken naar de vraag. En de gasvraag die gaat denk ik heel hoog zijn. Want ja, als ik kijk naar AI, ik kan het geen hype meer noemen. Weet je, er wordt zoveel geld. Kijk, een Microsoft gaat geen 80 miljard investeren. Nou, en dan hebben we nog niet eens over de Googles, de Amazons, weet je, al die grote bedrijven, de IBM's. Als het niet een toegevoegde waarde heeft, artificial intelligence. Volgens mij is iedereen daar wel van overtuigd. En nu is het meer de vraag natuurlijk, waar worden die datacenters gebouwd? Nou, ja, je ziet in Amerika, ze weten natuurlijk, ja, het heeft ook te maken met macht hè, en kennis en hoe snel je kunt voorblijven, ook met name op China. Dat is geen looppas hoor, dat is echt gewoon een sprint die ze aan het trekken zijn. En dit zijn bedragen, ja, die doen het toe. En ja, dat betekent dat dus echt heel veel aardgas daar die kant op moeten tot het moment dat je echt energie kan opslaan. Maar we weten uit de wetenschap en de kosten dat het enorm duur is om elektriciteit een paar dagen op te slaan. Bijna onmogelijk eigenlijk om competitief te doen. En dan blijft aardgas eigenlijk als enige naast kernenergie openstaan. Nou, ja, kernenergie weten we ook het verhaal van. Dan ben je ook zo'n 10, 12 jaar verder voor je een plant hebt gebouwd en goedgekeurd. Dus ik denk dat de opmerking terecht is dat er meer aardgasfabrieken komen. Er komen er ook 3 online 2025, dan valt er een gat. In 2028 dan komt Qatar weer met nieuwe volumes, dus dat zal ook wel gaan schelen. Maar ja, als die vraag ook gedekt wordt door het Verre Oosten, waar nu de economie slecht draait, en daar gaan ze ook aan AI doen, dat zijn natuurlijk dat is niet zo'n hogere wiskunde. Dus wat dat betreft denk ik eigenlijk niet dat die aardgasprijs veel lager gaat zijn. Inderdaad niet die niveaus die we ooit hebben gezien, dat hoeft ook. En we hebben natuurlijk de zomer, de winter, alles speelt mee. Maar AI is echt wel iets waar mensen ook naar gaan kijken. En we moeten zien hoeveel aardgas dat precies gaat consumeren. Er zijn calculaties van gemaakt. We weten zeker dat de aardgasprijs met 60-70% gaat stijgen tot 2040. Dus dat is best wel veel als je dat kijkt. En dan neem je daar de extra projecten bij. En dan zou niet durven zeggen dat we straks een halvering van die aardgasprijs. Ik heb net een rapport van BNF gelezen. Die hebben tot $6 tot $8 per miljoen BTU. Dat is meer dan 2 keer zoveel als nu. Dus dat geeft me aan hoe moeilijk het is om zover de toekomst in te kijken. Dus dat wil ik ook doen. Dat ga ik ook zelf niet voorspellen. Maar veel echt hard omlaag gaan zie ik het niet worden. En er zijn wel meer echte vakbladen die AI als de grote bodemlegger zetten onder die gasprijs voor de toekomstige jaren. Ja, je hebt daar een punt. En ja, inderdaad, vanochtend in mijn nieuwsbrief aangegeven, 80 miljard alleen Microsoft. Hè. Het is echt niet te bevatten. Dat zijn bedragen, die kunnen wij in Nederland en in Europa zelfs gewoon niet voor elkaar krijgen. En dit is alleen nog maar Microsoft. En dan komt Google inderdaad en dan komt Amazon. En dat zijn bedrijven die hebben dat geld ook. Dus ja, daarmee is die voorsprong van Amerika. Hè, we hebben steeds het feit van ja, hoe lang blijft Amerika nog de nummer 1 economie van de wereld? Ja, met dit soort ontwikkelingen en zoveel geld die ze erin kunnen stoppen, is het bijna onmogelijk om Amerika nog in te halen. En natuurlijk, er zijn ook andere plekken, hè, de fysieke, de staalindustrie en dergelijke. En die is ook belangrijk en die zit met name nu in China. Tuurlijk, maar die AI die maakt dingen mogelijk. En we willen graag kijken naar alles vreselijke wat AI kan doen. Maar er is ook heel veel goeds wat AI kan doen. En
Ja, dat kan dus de economie enorm steunen en dus de Amerikaanse economie enorm steunen. En er gaat een strijd ontstaan tussen China en Amerika, maar ook China is nu niet in staat om dat soort bedragen zomaar te krijgen. Dan zullen ze dat geld moeten creëren uit het niks, want ze hebben het niet. En Microsoft creëert dat geld niet uit het niets. Die heeft dat geld vanuit omzet. Dat is wat anders dan dat een overheid het zou doen. Die kan het creëren uit het niks en dan laat gewoon de centrale bank dat doen. Maar zo is het hier niet bij de Amerikaanse investeringen. Dat is toch wel belangrijk om dat te zien. Ja, daarmee, je hebt hem al een bruggetje al een beetje gelegd naar uranium. Afgelopen week, ik weet niet of het jou is ook opgevallen, maar mij wel in mijn portefeuille. In één dag gingen al mijn uraniumaandelen gemiddeld meer dan 10% omhoog. Dat zijn toch eventjes klappers die je dan meemaakt in je portefeuille. Ik heb relatief veel uraniumaandelen. Daar stond ik echt even te kijken. Hè. Dat was voor mij toch wel zoiets van: oké, in één dag zoveel geld verdienen. Ja, verdienen op papier natuurlijk, want ik heb het niet direct verkocht. Maar dat zijn dan wel de mogelijkheden die je nu als belegger hebt. Als het dan even mee zit, dan kan het ook heel hard gaan. Ik moet er wel bij zeggen, ook andersom. Hè. Ik bedoel, het is een markt die relatief klein is, die uranium-aandelenmarkt. Er zijn maar weinig aandelen. En de grootste partij waar je beursgenoteerd in kan, waar ook veel handel in is, Cameco. Grootste bedrijf in de wereld, Kazatomprom, die heeft ook aandelen. Die aandelen heb ik ook, maar die zijn niet zo handig verhandelbaar. Die zitten in Kazachstan en ja, daar is die verhandelbaarheid een stuk minder. Maar ja, het ging wel hard. Ik wil niet zeggen dat daarmee nu de uraniummarkt open is en we alleen nog maar omhoog gaan. Pertinent niet. Maar het was wel een mooie beweging. Had jij er ook nog profijt van, Ronald? Ja, ik heb ook wel uranium aandelen, maar zoals je zegt, hè, als ik zie ook dagen van 10%, maar ik zie ze ook wel eens wel 10% in de min. En ja, de reden denk ik dat erachter is dat we hebben natuurlijk niet echt een uraniummarkt waar de prijzen goed beschikbaar zijn op dagelijks niveau. Hè. Dat is één. Ten tweede is die spotmarkt waar uranium is vrij klein. En ook best onbekend wat er allemaal gebeurt. Het meeste gebeurt natuurlijk onder toezicht van de Amerikaanse overheid. En dat zijn allemaal lange termijn contracten. Dus ja, ik denk eigenlijk dat het meer reageert op die nieuwsberichten. Hè. Zodra de artikel, dat is wel zo, let maar op als je ziet iets over zo'n Microsoft bijvoorbeeld. Hè, ja, 1 en 1 is 2, dat heb ik net al gezegd. Als je dat moet gaan doen, hè, zijn er twee opties. Aardgas, 24/7 leveren of kernenergie. Ja, dan ben ik niet de enige die conclusie al trekt. Dus ja, dan zie je dat mensen dan, en dan krijg je haasje over effect. Hè, en dan gaat het toch best wel snel met die uraniumprijs. Dus ik geloof zeker dat uranium nog veel duurder gaat worden en ook die uraniumaandelen veel meer waard zijn. Maar ik vind het wel meer eigenlijk iets voor de wat langere termijn belegger. Daghandel doen in uranium, dat lijkt me eigenlijk een bijna vrij ondoenlijke zaak. Dus wat dat betreft vind ik het wel een verschil met olie, aardgas of andere producten. Uranium is mooi voor je aandelen. Net wat jij zegt, weet je, eigenlijk is het papieren winst. En het zit in mijn portefeuille. Ik denk dat je dat gewoon ook moet aanschaffen. En lekker gewoon een paar jaar lekker daar moet laten zitten. En die datacenters, die staan er ook niet vandaag. Hè? Dat gaat ook nog een paar jaar duren. Maar dan zal die uraniumprijs gewoon meebewegen. Want het is gewoon een combinatie van kernenergie en aardgas. En die gaan die energie leveren aan die datacenters. Dus, maar dan ben je op tijd erbij, denk ik, nu nog. Om in ieder geval een stukje van je portefeuille daar mooi mee aan te vullen. Je moet het wel aankunnen, hè, die bewegingen. Dus alsjeblieft, als je maar een paar duizend euro hebt om te beleggen, dan denk ik niet dat het verstandig is om dat in aandelen, van uraniumaandelen te stoppen. Dat is te speculatief. Dan zou ik of ja, dan in Cameco stoppen of in AI-aandelen. Heb je een flink vermogen, dan kan je gewoon een deel daarvan in uraniumaandelen stoppen. En inderdaad, eh, neerleggen en een tijd op wachten. Je kan kijken op timing. Maar ja, dit gaat zo snel op en neer. Als je het gaat kijken naar timing, dan is dit niet het moment. Je moet dan wachten tot het een keertje even flink omlaag gaat. Wat gebeurt ook. En dan stap je in, dan koop je wat. Maar ga het niet achteraan jagen. Dus dat is voor mij ook. Hè, en dan is het nu weer 15% hoger dan dat vorige week was. Ja, dan ga ik nu niet bijkopen. Maar er komt ook alweer een slecht dagje. En dan is dat ook wel mooi om dat op dat moment te doen. Dan wil ik overstappen naar de oliemarkt. En daar heb jij ook nog even iets over te zeggen. Dus ik geef hem even van jou. Nou, wat kijken we naar de oliemarkt? Net nog eventjes een Goldman Sachs rapport gelezen, maar er zijn meer rapporten. Hè, dat de energieaandelen veruit de gewone indices in Amerika en Europa gaan verslaan. Nou, dat is een voorspelling natuurlijk, maar die is wel gebaseerd op iets. Ik zal zo meteen ook één slide even delen voordat we echt de diepte ingaan, want daar hebben we nu de tijd niet voor. Maar hoe kijk je nou als handelaar naar die toekomst? Hè?
We zien nu dat de wereldeconomie toch wel wat aangetrekt. In China zijn er wat meer signalen. We zien ook uit de krantenkoppen dat China het ook echt, stond vanmorgen ook echt ernst van maakt om die economie aan te trekken. Het is natuurlijk wel zo, inderdaad, dat je niet zomaar geld open kan trekken. Maar ze gaan wel een injectie doen. Ze hebben de eerste 142 miljard al aangegeven. Er is een tweede onderweg. De eerste was gedaan om de vastgoedcrisis te bezweren. Hè. Dus dat is een lagere hypotheek voor de burgers. Dat vertaalt zich ook in de lagere hypotheekrentes en ook zeg maar, gelden voor overheden om de niet gebouwde of onafgebouwde huizen weer door te kunnen zetten, zodat daar rust komt. De tweede pakket, wat nog nu moet gaan komen, dat stond vanochtend op een stuk in de krant, dat is echt om die economie aan te jagen. Want die moeten, zoals ja, je net ook zei, Tom, die inhaalslag en dan met name op chemie, die moet echt gaan gebeuren. Ik bedoel dan de chemie tussen AI, de chips, elektrisch rijden, schaarse materialen. Dat is allemaal nodig en dat kan ook allemaal met behulp van AI natuurlijk allemaal veel beter onderzocht worden. En allemaal, zeg maar, die supply chain die kan veel beter ja, komen tot haar recht. En het is uiteindelijk wel een periode waar we nu heen gaan, is protectionisme. Importheffingen. En je ziet al dat Amerika alles erop zet om haar eigen materialen te hebben, haar eigen productie met olie en gas te hebben, van zo weinig mogelijk landen afhankelijk zijn. Nou, als we dat weten, dan gaan we altijd als handelaar kijken wat de futureprijzen doen. Hè, dus zowel op olie als aardgas, maar we hebben het nu eventjes olie. We gaan kijken naar de vrachttarieven. Nou, die zijn op dit ogenblik best wel aantrekkelijk, omdat natuurlijk minder geproduceerd wordt door OPEC. Dus die kunnen eigenlijk ook alleen maar gaan stijgen. Vraag-aanbod, ja, door die slechte economie zijn we er een beetje aan gewend dat de olie niet meer echt hard afgenomen wordt door China. Maar ik zie dat wel in 2025 veranderen. Die politieke spanningen zijn nog lang niet afgelopen. In Israël blijft het ook nog steeds weer 110 doden dit weekend. Dus er gaat echt ook nog wel wat gebeuren. Nou ja, Poetin, Trump, het klinkt allemaal mooi, even een 1-2'tje. Maar zo makkelijk gaat het niet worden, want we willen helemaal niet dat Rusland wegkomt met natuurlijk weer extra ja, bonussen, omdat wij snel een staakt het vuren willen. Dus dat gaat ook helemaal niet zo snel lopen. Of je nou Trump bent of Biden, dat gaat buiten de presidenten om. Dat gaat gewoon op een heel ander niveau binnen de defensie. Raffinaderijen maken nu weinig marge. Moeten we ook niet onderschatten. Als straks weer gevlogen en gereden gaat worden in het voorjaar. Dat begint ongeveer april, mei. Gaan we weer zien dat die olieraffinaderijen meer olie gaan gebruiken. Gaat de olieprijs denk ik ook omhoog. Dus ook de olieaandelen. En vervolgens moet je ook altijd even kijken naar de vraag- en aanbodverschillen. Dat heeft veel te maken met waar de benzine en diesel en kerosine gemaakt wordt. Het heeft ook te maken met toevoer, supply en demand. Kijk bijvoorbeeld naar Rusland, waar ook toch steeds de olieaanbod iets kleiner wordt. En ook let zo meteen op in Iran op de boycotts die allemaal gaan gebeuren. Nou, waarom moet je nu gewoon in olie investeren? En dan ga ik één plaatje verder. Want wat is nou de afgelopen jaren gebeurd? En dan kom ik bij dit plaatje uit. Er wordt vaak onderschat wat er met al dat geld gebeurd is van al die oil majors. Je ziet hier BP, Total Energy, Shell, Exxon, Chevron naast elkaar. Hoef je niet in één keer helemaal te doorgronden. Maar waar het om gaat is dat al dat geld wat nou gebruikt is, dat is eigenlijk gebruikt om het minder geld uit te geven. Zie je ongeveer tussen de min 27 en de 65%, dat er minder geld uitgegeven wordt. En waar wordt dat geld dan door die efficiëntie aan uitgegeven? En dat is eigenlijk aan het afbetalen, dat is het rechterplaatje, van de schulden. Want je ziet hier al, eigenlijk zat de top daar in die grote oil majors op zo'n 450 miljard. En je ziet dat dat nu al de 300 begint te raken. 2024 cijfer heb ik nog niet. Maar het geld van grote oliebedrijven, dat gaat eerst naar de aandeelhouders. Dan gaat het in de aflossen van de schuld. En dan heb je de eigen aandelenkoopprogramma's. En als je weet hoeveel miljarden die bedrijven maken per kwartaal, dat zijn echt serieus geld. Ja, op een gegeven moment worden die natuurlijk heel aantrekkelijk, omdat die zo'n lage schuldenlast hebben. Hebben ze ook veel minder lasten van die hogere rentes. En ze kunnen die aandeelhouders gewoon blijvend blijven belonen. En er zijn heel veel sectoren in 2025 die het helemaal niet zo goed gaan doen als de energiesector. AI hebben we het natuurlijk over, olie, andere producten. Maar dat is maar een hele kleine niche. En die is gewoon ondergewaardeerd. Dat lees je overal. Dus daar gaan we de volgende week eens wat verder naar kijken. Maar ja, ik kan wel zeggen dat bijna van alle rapporten die ik lees, dat iedereen heel erg, ja, bijvoorbeeld ook het Goldman Sachs rapport, positief is over aardgas, olie en met name dat we aan het begin staan van zo'n supercycle. Dat klinkt heel mooi. Maar er zit een cyclus natuurlijk in elke
economie en in aandelen, hè, van groei naar volwassenheid en dan weer afnemen en bodem. En nou, dat gaat dus ook gebeuren. En met name dat er heel veel geld nog naar oliewinning moet, omdat we gewoon er niet van loskomen. Dus wat dat betreft denk ik een goed moment om eventjes wat meer te gaan kijken naar olie voor 2025. Dankjewel. Ja, er is even een punt wat van belang is. Pensioenfondsen en dergelijke in Nederland, die beleggen niet meer in olie. Maar die willen dat wel graag, want die zien ook dat hier wel een rendement in zit. En als je de pensioenen wil betalen, dan wil je natuurlijk ook beleggen daar waar rendement zit. En ook pensioenfondsen zien dus, ja, hey, we gaan daar niet in beleggen, want dat mogen we niet maatschappelijk gezien. Maar eigenlijk zouden we het wel moeten doen. En dat is dus een spagaat waar de pensioenfondsen in zitten. En waar ze toch echt wel een punt hebben. Wij als maatschappij hebben gewoon die investeringen in olie nog altijd nodig. We zijn nog niet zover dat we volledig op duurzaam kunnen. Dan kan je nog de snelweg zo vaak dichtgooien als je maar wil. Maar het is nu eenmaal een realiteit dat we nog niet zo ver zijn. En ja, hier ligt wel een kans. Het is jammer dat pensioenfondsen en dergelijke daar nu niet in beleggen. Want dan is de vraag naar de aandelen lager. Betekent ook dat op dit moment die aandelen ook weer relatief gezien, mogelijk wel heel erg interessant geprijsd zijn. Zouden er pensioenfondsen toch weer overstag gaan en er toch weer in gaan beleggen, dan gaat het met gigantisch veel aandelen. Dus dan heb je kans dat die vraag naar aandelen omhoog gaat en dus ook de koers weer extra steun krijgt. Zover is het nog niet. Ik wil het ook niet voorspellen dat het gaat gebeuren, maar het is wel even iets om rekening mee te houden. Want de olie- en gasindustrie, ja, wij hebben het gewoon keihard nodig. Ronald, ik wil je heel hartelijk danken voor jouw aanwezigheid en jouw inhoud van deze video. En ik spreek jou volgende week. Dan gaan we het in ieder geval ook weer hebben over de oliemarkt. Ik denk dat dat wel een interessante markt is om even op door te zetten. Ja, prima. En ik zou zeggen tot volgende week en een fijne dag verder. Dankjewel, tot volgende week. Houdoe.